die vrijheid niet hebben. En dat is ook de reden waarom ik heel graag dit gedicht schreef voor Utrecht een dialoog. Utrecht. Als ik in mijn herinnering verdwaal, schuiven de grachten als panelen van een vertrouwd decor rakelings langs de toren van de Dom. Groeien vergeten dromen krom en spiegelen in het water van de oude Rijn, waar ooit geluk begon en nog lang geen later. Gevelstenen spreken nog een vertrouwde taal. Vroeger ligt te slapen in een oud verhaal op elke hoek en weet niet waar. Nu wandelen woorden in en uit mobiel in duizend talen en zoeken naar elkaar in de kromgegroeide straten van de stad. Onzichtbaar weven stemmen een melodie die als een carillon de tonen zingt van hoop op het ritme van begrip. En samen. Elke voetstap schrijft een naam in de gastvrije handen van de stad, rijgt een keten van gedachten aan elkaar en kroont haar hart. Zo droom ik als ik over de grachten dwaal en zoveel anders zie in een vertrouwd decor, schuivend langs de toren van de Dom.